Tegenstanders Park Veersemeer verkondigen onzin, zegt investeerder. Het is donderdag 7 november. Dit is Zeeland Nu. Dorpen vrezen overlast, maar klopt dat wel? Goes zegt nee tegen openhouden AZC. En is the most wonderful time of the year al begonnen? Dag dames en heren. De protesten tegen het nieuwe waterpark Veersemeer zijn gebaseerd op onwaarheden en verkeerde aannames. Dat zegt de directeur van de investeringsmaatschappij dat het park gaat bouwen. De kritiek op het vakantiepark, dat bijna groter wordt dan Arnemuiden zelf, is onterecht, zegt hij. Half afgebouwde voorzieningen geven het huidige waterpark Veersemeer een desolate aanblik nadat de vorige eigenaar failliet ging. De nieuwe eigenaar, investeringsgroep 3Star, ziet het met ledenogen aan. Dit zou een heel groot overdekt speelparadijs worden, een heel groot overdekt zwembad, 2 restaurants, een bowling en een supermarkt. Ik zie een gebouw zonder ramen en ook heel veel zandzakken op de plek waar het zwembad moest komen, hè? Ja, het gebouw is omhoog gekomen, daarom hebben ze vanwege... Omhoog gekomen? Omhoog gekomen, ja, het grondwater heeft het half afgebouwde souterrain en begane grond omhoog geduwd, omdat er niet verder gebouwd werd. 3Star wil het terrein, vroeger bekend als camping De Witte Raaf, uitbreiden en er een luxe park van maken. Zoals ze dat eerder deed met Hof van Saxe in Drenthe. Maar er kwamen in Zeeland 13.000 protesthandtekeningen. De aanliggende dorpen Arnemuiden en Leeuwendorp hebben geen zin in al die vakantiegangers die door hun dorp rijden. Ook zou natuurgebied verloren gaan. En de oevers van het Veersemeer zouden voor de omwonenden niet meer toegankelijk zijn. Er worden veel onwaarheden verteld over het project, zegt 3Star nu. En dat steekt. Ja, dat steekt natuurlijk wel als allerlei onwaarheden van we nemen publiek terrein af en we scheppen juist extra publiek terrein, extra natuurgebied. Ja, dan steekt dat. Als we het ook hebben over de kwaliteit hier. Alle woningen gaan van het gas af, alles wordt, dus je krijgt veel minder stikstofproductie, de waterafvoer, het hele verhaal. Het wordt een bijzonder natuurvriendelijk park eigenlijk. En het zou een grote stap vooruit zijn. En ja, als je dan een aantal dingen hoort van ja, dit is heel slecht voor de natuur, dan denk ik toch dat ten opzichte wat er al anders gaat komen, dat het een grote stap vooruit is. Vonk is deze weken aanwezig bij een aantal bijeenkomsten over zijn plannen voor waterpark Veersemeer. Deze middag hier in Arnemuiden gaat het over de verkeersoverlast. Eigenlijk verwacht ik dat hier oplossingen uitkomen die op zijn minst de verkeersdrukte niet gaan vergroten. Maar liever nog de zaak een klein beetje gaan verkleinen. Want we zitten natuurlijk niet alleen met een vakantiepark, maar we zitten ook met een gemeente die steeds groter wordt. Dus ook daardoor neemt de hoeveelheid verkeer toe. En dat heb ik duidelijk kunnen zien in de tijd dat ik hier woon. En daar zit hem volgens 3Star nou de kneep. Arnemuiden had al verkeersoverlast toen de Witte Raaf nog volop draaide. En door uitbreidingen van het dorp zelf. De provincie en de gemeente hebben ooit toestemming gegeven voor een groter vakantiepark. Dus je kan niet tegenhouden de hoeveelheid verkeer en de hoeveelheid woningen die er staan. Dat is in 2008 vergund en daarvoor vergund in 1972. Daar is niks aan te doen. Dus er komt hier in ieder geval wat en er komt hier een aantal overnachtingseenheden. Als het niet door u is, dan is het wel door een ander. Zo is het. En we proberen alleen om de aantallen terug te brengen en de kwaliteit omhoog te geven, zodat het voor iedereen acceptabeler wordt. We zullen met elkaar moeten bedenken hoe we dit zo goed mogelijk kunnen doen. Goes verwerpt het verzoek van het COA om het asielzoekerscentrum langer open te houden. Het AZC gaat gewoon zoals gepland dicht. Deze week is het laatste gezin vertrokken. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers heeft extra plaatsen nodig, omdat er momenteel weer meer asielzoekers zijn. Maar Goes heeft nee gezegd. De locatie aan de Alberts-Plesmanweg is al een aantal keer langer open gebleven. En nu zegt de gemeente, afspraak is afspraak. Er zijn andere plannen voor het terrein. Alleen in Middelburg is nu nog een AZC. Een bijzonder concert vanmiddag op het Stadhuiscarillon in Veere. Het is het laatste concert in een estafette die de bevrijders van Nederland volgt op hun tocht 75 jaar geleden. De estafette begon in Maastricht en eindigde dus vandaag in Veere. De Bijaardier had een passend programma bedacht. Het carillon klinkt altijd wel opgewekt, maar er is droevige muziek en ook stemmige muziek. Dus het is eigenlijk een divers. Het begint een beetje in mineur en we eindigen echt in majeur, in opgewekte stemming.
De Terneuzense Brit Krabbenborg had heel even het wereldrecord fietsen voor vrouwen op haar naam staan, op haar teamnaam. Brit geeft leiding aan een team van de TU Delft dat een fiets bouwde om dat wereldrecord mee te verbreken in Amerika. Ja, dit is dus de fiets waarmee we naar Amerika zijn gegaan afgelopen september. En hiermee hebben we het record meegereden van 122 km per uur. En op het moment dat de fiets werd gevangen, hoorden we onze atleet schreeuwen van... Ik zag 123 staan, 123 km per uur op haar snelheidsmetertje. En pas een uur later worden de snelheden bekendgemaakt. Toen hoorden we dus van de organisatie dat we het record hadden gereden. Ik heb wel een traantje gelaten, ja, maar veel mensen die moesten inderdaad huilen van de emoties. Omdat het toch wel een jaar lang is waar je naartoe werkt. En dat het dan eigenlijk allemaal uit in die vreugde daar, ja. Het winnende team bestond uit 16 studenten die allemaal hun eigen functie hadden. Brit was de teammanager. Als teammanager ben je eigenlijk degene die een beetje het ondersteunende factor is voor het hele team. Want je bent een heel jaar lang fulltime aan het werken. Dus mensen moeten wel gemotiveerd blijven en het natuurlijk leuk blijven vinden om aan dit project te werken. Maar ook was ik de communicatie naar buitenaf, naar de TU Delft, naar de Driemaal en ook naar sommige bedrijven toe. Brit heeft een jaar lang haar studie stopgezet om samen met het team te bouwen aan de fiets en ervoor te zorgen dat het geheel veilig is voor de atleet om erin te rijden. Ze dragen rally-auto-gordels, ook een helm en ze hebben een rolboog en eigenlijk een hele rolkooi om zich heen. En daarnaast is de kap die er overheen gaat ook extra verzekerd aan de binnen- en de buitenkant, zodat hij er ook niet zomaar kan afvliegen. Dus eigenlijk zit er een hele carbon kap om de atleten heen. Dus als ze vallen zijn ze eigenlijk altijd goed beveiligd. Met 122 km per uur chasede de atleet over de finish, waarmee het wereldrecord was verbroken. Maar helaas was dat niet genoeg om als eerste te eindigen bij de wedstrijd. We zijn helaas maar derde geëindigd, omdat op de donderdag het record dus werd verbroken door de Française. En laatst ook nog een ander team eroverheen ging. Dus we zijn wel de derde prijs gewonnen, maar we hebben tenslotte wel gewoon het record verbroken wat al 9 jaar stond. En om überhaupt al zo'n snelheid te halen waren we gewoon al heel erg trots op. De fiets is tijdens de Contacta te zien in de Zeelandhallen in Goes. Moet het Volkerak zo meer zout worden of toch zoet blijven? De discussie over het meer leidt opnieuw op, want de waterkwaliteit is de afgelopen jaren enorm verbeterd. En dat heeft geleid tot een bijzonder zoetwater natuurgebied. Uniek in Nederland en daarom moet je het zo houden, zeggen natuurkenners. Ik zie hier meerkoeten. Wat eet een meerkoet? Meerkoet eet voornamelijk waterplanten, maar ook wel slakjes en kleine kreefjes en onderwaterbeestjes. Maar met name waterplanten, zoetwaterplanten. En hier zitten er nu tienduizenden. Ja, extreem hè. Ik schat dat er zeker 20.000 nou hier zitten. Nergens in Nederland zie je dit soort fenomeen, zeg maar, van zoveel meerkoeten op één en dezelfde plek. Deze duizenden meerkoeten uit Oost-Europa komen naar het Zoete Volkerak, vlakbij Brunisse, om hier de winter door te brengen. Ze eten hun buikjes vol met de grote hoeveelheid voedsel die er in het meer zit. En er zijn nog veel andere soorten vogels die profiteren van het zoete water. Nou, we zien hier onder andere rotganzen, grauwe ganzen, kuifeend, tafeleend, fuut. Daarachter loopt een grote zilverreiger. Schiet er een ijsvogel langs. Het is enorm biodivers hier. En in de verte ook nog zeearenden. Ja, het achterste eiland, daar zie je de horst zeg maar, van de zeearend, waar in 2018 een jong is groot geworden. Dit is niet alleen broedgebied voor de zeldzame zeearend. Hier vind je ook de tweede broedkolonie in Nederland van de grote zilverreiger. Veel vogels die overdag op de naastgelegen Zouter-Grevelingen of Oosterschelde verblijven, komen 's nachts hierheen om te rusten. Die uitwisseling tussen zoet en zout zorgt voor veel biodiversiteit. Als alles zout zou zijn, zou je dit niet zien. Dan zou je dat onderscheid niet hebben. En dan ben je nu die vogels die hier met name profiteren van het zoete water, die raak je kwijt. Hè. Die zeearend bijvoorbeeld en de grote zilverreiger, ja, die zijn afhankelijk van de grote aantallen watervogels die op het zoete water afkomen. Op het moment dat dat verdwijnt, is maar de vraag of die zeearend hier ook nog blijft zitten. Jarenlang werd het meer geteisterd door blauwalg, wat leidde tot veel vis- en vogelsterfte. Die slechte waterkwaliteit was de reden om het weer zout te maken via een verbinding met de Oosterschelde. Maar intussen is het meer juist helderder en gezonder geworden.
Waarschijnlijk door de zuiverende werking van het guacamosseltje, zeggen ecologen. Natuurorganisaties, recreatiebedrijven en vissers, maar ook de boeren die het meer als een waardevolle zoetwaterbron zien, willen daarom dat het blijft zoals het is. Want er zitten niet alleen bijzondere vogels in het gebied. Dus het meest westelijke puntje van Nederland waar de das voorkomt. Hier verderop op de slikken van de Heen-West hebben we dus een dassenburcht. En daar leeft een familie dassen. Ja, soms laat de natuur je verrassen. Hetzelfde als met de bever bijvoorbeeld, die rukt ook op. En die komen nu op verschillende eilanden, vinden we vraatsporen. Als het zout zou worden, wat zou dat betekenen voor dit alles? Nou, je bent soorten als de das, de bever, de zeearend, de grote zilverreiger. Echt zeg maar de kroonjuwelen van het krammelvolkrak op dit moment, die dreig je te verliezen. Het wordt één grote dode boel, omdat de natuur weer gereset wordt. Hetzelfde verhaal eigenlijk van dat het van zout naar zoet werd, krijg je het nu andersom weer. En dat is eigenlijk wel een enorme teleurgang als je ziet hoe biodivers op dit moment het gebied is. Het Rijk beslist over wat er met het meer gebeurt. Maar eerst wordt er onderzoek gedaan naar de effecten en de kosten van dat zout maken. Wordt vervolgd dus. Na een regenachtige start brak toch in de loop van de middag de zon door en het werd een graad of 11. Morgen wordt een mooie herfstdag. Flink wat zon, afgewisseld met wat stapelwolken. Aan zee zou nog een bui kunnen vallen. Over 48 dagen is het kerst. Dat is nog best ver weg, maar zo denkt niet iedereen erover. Ik ben echt een kerstfanaat en ik vind dat altijd gezellig. En dat kan voor mij niet zo vroeg genoeg beginnen. Dus meestal oktober dan beginnen we in de kerstsfeer te komen. Goossen maakt dus speciaal ruimte voor al zijn kerstspullen. Ja, daar moest best wel wat voor wijken. En dat, ja goed, het was wel eens oorlog op nummer 15, want daar wilde ik een kast weg en dat wilde mijn man niet. Maar uiteindelijk, hij ging werken en ik heb de kasten weggezet. En er zijn echt compleet kasten weg, stoelen weg. Dus als we het bed in willen, moeten we over de stoelen heen springen. Maar dat heeft hij er allemaal voor over. Ik zeg wel eens, een ander die kan depressief worden als de blaadjes van de boom vallen. Maar je kan best deprimerend worden als de kerstboom weg moet. Maar aan de andere kant, hij heeft 3 maanden dan gestaan, dus dan is het ook wel leuk geweest. Ja, ik wacht nog even. Als je muts maar goed zit. Dat is het motto van de aflevering van Zeeuws Meisje #gelijkheid, die je zo meteen kunt zien. De krullen zitten te veel naar achter, ze moeten veel meer naar voren. Oh, dat is wel heel goed. Dan gaan we het nu nog een keer doen. Mag ik je straks nog even appen? Ja, kom goed. Ja, dat zie je nu op Omroep Zeeland. Daarna het uitgebreide weerbericht met Jordi. En ik wens u alvast een hele fijne avond.